Na de finish juster in Zoutkamp moesten de soloboorten het wetter uit, want de tocht naar Rottevallen giet oer lang. En het giet meestentijds redelijk vlot en somtijden wat minder vlot. Nou, die helling is van gravel en we hebben gewoon een normale bus. Ja, als we dit geweten hadden, hadden we een tank meegenomen of zo. Maar we moeten even wat proberen om hem eruit te krijgen natuurlijk. Er moet een auto voor, een andere auto ervoor. Oké, sorry. We hebben het geprobeerd. En er moet eigenlijk een tractortje komen. Of, ja, je moet het kunnen met de 4x4, want deze draait door. Ah, dat is de four-wheel drive. Het leger zal helpen. Nee, ze rieden gewoon terug. I'm from Sweden. We have snow in the winter. So in Sweden you're always prepared. Yeah, must be. Ondertussen binnen de orenteams al lang op een camping. Ja, ze binnen los. Op dit schermpje kan ik dan informatie uitlezen als mijn huidige snelheid en mijn streefsnelheid. De vaarhoogte als ik op draagvleugels vaar. Uiteraard wat de accu allemaal aan het doen is. 3, 2, 1, go! Top class 63, Clavis Private Energy Solar Boat. De jongensetappe giet van de Rottevallen naar Drachten. En na een dag vol hindernissen helpt ik het standenteam de finish.